Op dit moment neem ik een sample, zodat we later in het lab uh, de chlorofylgehalte kunnen meten. Goedenavond. Met dit weer nemen we graag een frisse duik, maar kijk uit voor blauwalg. Het blauw weer is namelijk ook gek op deze temperaturen, waardoor het weer vaker voorkomt. En dat kan zwemmers behoorlijk ziek maken. Op de Wageningen Universiteit onderzoeken ze hoe onze wateren schoner kunnen worden. Op dit moment neem ik een sample zodat we later in het lab uh, de chlorofielgehalte kunnen meten. En dat zegt iets over hoeveel algen er in het water zitten. En ook hier komen de studenten blauwalg tegen. Ja, die blauwalg is een symptoom van te veel voedingsstoffen in het water. Dus als je die duurzaam zou willen reduceren, dan moet je eigenlijk de hoeveelheid voedingsstoffen naar beneden brengen. Met voedingsstoffen dan, uh, kun je denken aan nitraat, ammonium, fosfaat. Daar houden blauwalgen wel van. En al dat voedsel komt in het water door. Riool overstorten, rioolwaterzuiveringen, landbouw. En we kunnen denken aan natuurlijke bronnen, zoals heel veel ganzen op het water hebben. Die forageren op de weilanden en poepen vervolgens in het water. Afspoeling vanaf het talut, honderd rol die opgeruimd worden. Er zijn al goede methodes om het water schoon te maken. Baggeren bijvoorbeeld. Erg duur, maar het levert wel veel op. Het betekent ook dat de waterkwaliteit in zijn algemeenheid verbetert. Hè? Dus dat ook de biodiversiteit toeneemt. Dat betekent ook, we zagen net hier in deze plas eh, toen de boot dichtbij lag, eh, dat, dat er dat zwart sedimenten mogen en dat allemaal bubbels uitkwamen. Dat betekent ook dat bijvoorbeeld methaan, een, een sterk broeikasgas, dat die emissie wordt gereduceerd. Dus het heeft meerdere voordelen dan alleen eh, voor ons, eh, dat we netjes kunnen zwemmen. Wat is de zuurstofconcentratie daar? 82 procent. Ja, Oké, okay, dankjewel. En mocht je een verfrissende duik willen nemen in natuurwater, hou dan de waarschuwingsborden van Rijkswaterstaat in de gaten. Of kijk van tevoren even op zwemwater.nl. Daar kun je zien of je zwemplek schoon en veilig is.